Yo gasten, vandaag zijn we weer met een nieuwe vlog. En als je er in Bazaar ziet staan en je hebt de titel gelezen, dan weet je ondertussen wel al wat dat reptiel staat. Kijk, een beetje slim maken. Hier ze, kijk, skeerzeepen, een beetje lim, oh ja, doorzichtige lim, kids glue, dat is al in het Engels, ik versta er niet te veel van. En hier zijn lenzenvloeistoffen. En voor het kleur te geven, ja, kan ik geen kleurstoffen, ik heb een beetje nagellak gekocht. Oh ja, dat zou ook wel marcheren eerst. En hier zijn een kommer voor allemaal in te roeren en te doen. We kunnen dus zeggen dat slijm mislukt is. Ja. Nou, iets wat. Tot de laatste keer, hartstikke bedankt voor het kijken. Abonneer zeker. Dus, ik heb gelezen dat je eerst dat heel die pullen hupla, daarin moet kippen. Ja, wat wil je dat ik het doen, niet? Dus, hoe zit het in elkaar? Je moet eerst al die lim, een beetje schudden zeker, al die lim daarin kieperen. En toen moet je dat met je skeerzeep doen. Toen een beetje kleurstoffen. En ja, uiteindelijk een beetje zo een druppels hiervan. En dan zo zou je moeten kunnen, ja, slim gemaakt zijn. Wacht, wat een brei, jongen. Zeg dat, oei, dat lijkt wel veel, gasten. Ik heb dat die rest een beetje met een camera gezet. En ja, zodanig dat je dat allemaal goed kunt zien. Ik heb dat hier tussen uiteindelijk ook al gezegd wat ik ging doen. En voor de nieuwe vlog zeg ik tegen mama en papa, ga ik slim maken. En mama heel snel, maar wat ga je dat toen eigenlijk mee doen? En dat vraag ik me eigenlijk ook af. Wat is eigenlijk de bedoelingen van slim te maken? Wat kun je dat toen eigenlijk mee doen? Ik zie dat dan ja, filmpjes passeren van in te knippen en in te doen. Maar ja, pak de sponsor, gasten, het gaat ook wel gaan. Doe iets wat, we gaan ook meedoen met trends. En dat hier een beetje goed schudden. En toen moet je ongeveer evenveel zeepen, hier skeerzeepen, lekker lim erin doen. We gaan dat hier een keer een beetje dicht rond die gasten, dat je er ook schoon kunt zien. Oei, dat doe ik nog niet te veel. Oh, dan moet een beetje skevelen zien. Nu zeg, ja, het is dat, hè. Goh, ja. Dat zal wel al genoeg aangezien zeker, moet ik kijken, ja. Ben je dat al een beetje te veel gaan eigenlijk. Maar goed, wat, we gaan nog een keer roeren, hè. En waarlijk, dat begint goed te rieken. Ik heb dat zwaar met mijn twijfels bij dat heel die bazaar hier goed gaat lukken. Hè. Wat een dikke brei is dat hier, zeg. Ja, en extra lim bij doen kan ik niet meer doen, maar ja, de pul is het. Maar ja, ben ik erachter geweest naar Action gasten, kost wel niet te veel. Ja, wat ga ik daarmee doen? Ja, moet je iedere keer in de reactie zetten, nee, wat ik dat nu eigenlijk effectief kunt doen met slim. Ik kan het ook een keer een antwoord geven aan mama, hè. Ja. Zodat dat is voor dat met een mixer te doen, gasten. Ai. En hoe weet je nu eigenlijk dat dat ooit gemixt is? Ja, en dat weet ik eigenlijk niet dat dat al lukt, hè. Normaal gezien moet je dat met kleurstoffen doen. Maar ja, vond ik dat geen kleurstof in die Action. En ik zei, ik ga dat doen met een beetje nagellak. Ja. En kijk, is gewoon een kleurtje gepakt, een beetje roze. Ik ga hier ook een beetje gieten zijn met pulken. Drup. Oei. Een beetje. Ja, dat is een tip van mijn vriendin, gasten. Arne, je moet dat ook lukken met nagellak. Dus als dat mislukt, toen is dat eigenlijk met je schuld. Haha. Kijk, ze gasten. Oei. Het lag ver uit mijn kuppen. En nu weer een beetje mixen en doen. Wow, veel meer moeten in doen, hè. Maar godverdikke toch. Ik ga er veel meer in doen. Ah ja, anders gaan we hier bloed met wit in. Hepla. Woe! Hepla. Ja, moet niet zeggen, verspilling van nagellak. Ik ga mijn nagels niet laten, gasten. Ja, ziet dat van hier. Ah ja, by the way, gasten. Kijk, ik heb nu een GoPro gekocht, hè, dus ga ik ook een toertje doen met een DAX. En ja, met zo'n GoPro hier uit mijn boskast, ik heb een harnas gekocht voor rond mee te doen. Dat het al in orde komt. Ik ga er nog een beetje roze bij doen. Jepla. En weet je wat ik ook van plan ben? Ik heb dat al de eerste 10 passeren. Zet een t-shirt maken, een wit niet, toch wel? Oei, moet je maken dat het niet gepateeld is. Een wit t-shirt en dan zo, ja, en kneden en in doen met verven, hoe noemt dat weer? Tie-dye of zo, iets wat, weet je wat ik bedoel, gasten? Ik ga dat ook even testen, niet? Ja. Dat zou wel nog een keer peppers in dat mijn eigen kleren kunnen beginnen maken. Moet je toen mee naar de winkel gaan. Nu riekt dat enorm stram dat nagellak, gast.
Ik zou kijken overhouden voordat mijn nagellak te doen dit me. Oh, dat ik nog een beetje straf, hè. Moet ik een nagel laten? Kijk ze haast, ik ga hier een nagel laten. Hoe zijn er nu vast, hè? Hoe zijn er nu vast, hè? Kijk ze, voor de vlog. Hopla, oei, oei, oei. Hopla. Als dat niet chic is. En nu de pillen weer toedraaien. De meisjes zeggen er ook dat dat zo moeilijk is. Ik geloof er juist niet met dol van. Moet jullie een keer gasten. Hey. Als dat niet de pup is. Kijk hier. Dus, gasten, kan ik mijn eigen nagelsalon installeren. Ik heb één pilletje. Als je er een afspraak wil maken, je moet maar een bericht zijn, niet? Ah ja. Ja goed, zwart. Je hier weer afkussen voordat het eraan droegt. Ah ja, en dan nog een beetje voor het roeren hierin zit. Voordat het in de limhard komt. En nu hier zij. Lenzenvloeistof. Ah ja, stond erop dat dat met tadden en met tadden moesten zijn. Ja, ik weet ook niet wat dat er allemaal in zit, weet je. Ah ja, en nu een beetje daarin laten druppelen zeker. Hopla, kijk, ik van eerst keer een duwke gedaan, hè, ja. Oh, maar daar riekt hier nog een beetje straf, gasten. Het is een suikerspin. Oei, oei, oei. Nog een beetje zak. Ik ga daar een heel duwtje in doen, hè. Ah ja. Hopla, kijk er toch nog. En ik draai helazen. En als ik er moet dragen, ah ja, ik koop wel een nieuwe peloton. Godverdikke toch. Oh, dan komt die lekker wel eens tegen bazaar, hè. Maar ik ga er nu al nog mijn hand niet insteken, hè. Ah, daarmee is heel mijn hand roze. Kijk, dat is nog enorm loperig, hè. Het zou kunnen passen dat heel die vlog hier in het ondert loopt. Maar gelukkig wat ik toch ook missen daar in gasten, het ligt aan Julie, hè. Want Julie zei dat moesten mijn nagellak doen. Dat is weer goed, hè. Je moet daar ook zo in gedachten doen. Je moet ook zo hebben als er een wat misloopt, je moet ook zo hebben anders niet. Dat is nooit in één schuld. Oh, maar mensen toch, dat komt hier wel toch in bazaar, hè. Ik ga er allemaal een pot beton in zetten. Moet dat hier even zien. Amai, hè. Ja, lap, dat plakt nog niet, hè. Hola, ken u het wat daar niet, gasten. Ja, hup. Nog een beetje zetten bazaar hierin, hè. Hupla. Woehoe. Zo ja, wat moet je nu drinken, zetten lenzenvloeistoffen. Maar vindt, het hangt er ook koer aan. Hola, nu is het, hola, gasten. Nu is het aan het gaan, hè. Pezen, kijk toch. Zoek je er ook in mijn hand komt. Oh, niet van eten, gasten. Nee, dat moet ik er nog bij zeggen dat je daar niet meer van eten. Ja, ho, ik zei het hier te zeggen dat dat zeurspin is. Daarmee klagen ze me hier weer aan, hè. Ik kan er nog een beetje biespeten, hè. Dat zeker niet plakt aan mijn hand. Maar vind toch, hey, als je er wel naar de fitness gaat, hè, gasten, niet doen, je moet gewoon bij slim maken. Nu op geld bespaard, een fitnessabonnement kost ik weet niet wat geld. En hier ze, we gaan naar Action, je koopt een pulletje kersjeppen, een beetje lenzenvloeistoffen, een beetje een pulletje lim, een beetje nagellak. En je fitness, jepla. Hey, dat voelt er al niet meer uit, hè, gasten. Amai vindt. Oh ja, dat was dus nog weer een beetje te vroeg bezig, kijk. Allee, nog zo'n bazaar erbij. Woehoe! En mixen maar. Oh, we worden gebeld. Hallo met Arne. En we zijn er weer, gasten. Jepla, roeren. En zo pak ik dus ook zo'n telefoon met. Hallo met Arne. Ja, gelukkig wie dat is. Ja, het is wel wat, het is hallo met Arne. Het is Arne aan de telefoon. Maar hier, dat is hier toch wel. Ja, bezig aan het mislukken, hè. Ja. Yummy. En stinken, moet stinken. Echt een chemische geuren, hè. Ik had eigenlijk beter een keer gevraagd. Hoe steeg dat moest zijn? Ja. Ik zei zelf eens een keer een potje beton gemaakt, heel mijn keer. Ik ga er nog een beetje bij doen. Hopla. Hoe meer, hoe beter. Oei, oei, oei. Hola, nu is het flubberig, hè. Oh, ja, het is om zeepen, gasten.
Hier is ook veel te veel gedaan, hè. Nog een beetje, gasten. Oh ja, ik heb alweer gestart. Oh, lenzenvloeistof, zoals dat voor een ogen is. Ah, min mens toch. Ja, gasten, het is aan het lukken. We zijn slim aan het maken. Oeh. Oh, eerst nog een beetje roeren voordat we dat hier in ons aan gaan pakken zijn. Zodat je eigenlijk ook niet een kan kopen in de winkel met je voorgemaakt slim. Dat zou veel makkelijker zijn. Kijk nu. Oh. Ja, we gaan dat hier laten nepleggen zijn. Goh, dat is een beetje beton. Oh. Volgens mij is dat nog niet hoe dat echt moet, hè. Oh nee, gasten. Volgens mij is dat nog veel te slot een bazaar, hè. Oh, ik zit er nu in de patat, nee. Ja, met een frak en nu. Lenzenvloeistof. Hopla. Een beetje met mijn handen spijten. Het is door de nagellak. Ben zeker. Het is door de nagellak, gasten. Het is door de nagellak. Maar plakt lekker wel aan de ene kant, maar aan de andere kant plakt het nog enorm aan mijn handen ook, ja. Ziet dat hier nu weer af. Zie me hier nu zitten. Bah. Ik ga hier een keer dichter bij de camera doen, hè. Het probleem is dus wel dat ik het nu heb vast te zetten en die breed met mijn handen, hè. Kijk, zeg gasten, ik ga dat hier oplossen. Moet ik kijken in die pot dan. Maar man toch. Ja, dat is... Ik weet dat dat een mislukking is. Oké, gasten, de vlog was eigenlijk al afgesloten, maar ik ga heel stuk moeten verwijderen, want ik kijk bericht naar jullie voor te zeggen van Ella, dat is slim, dat is heel mislukt. En dat is door die nagellak. En weet je wat ze zegt? Je moet er maagzout bij kletsen. Bicarbonaat. Een lepel, maar ja, een lepel. Kijk, ik hier geen lepel leggen we nu. Dan ga ik gewoon een beetje gieten. Dus ja, heb hoop van zegen. Oei, dan gaan we een goede poeiers inzetten. Wacht, wij eerst nog een beetje het zakje goed kneden. En nu een beetje de rij gieten hier, ja. En jepla, hebben we ze weer weg, hè. Mixen. Woehoe! Voor de zoveelste keer. En ik moest beginnen met een lepel en als het nog niet was, moest ik nog een lepel doen, dus ja. Chance dat ik dat jullie heb. Ik ga er wel eens een beetje genoeg in doen. Nou, je die bloems kunnen met in de zak. Hopla. En mixen. Hé, maar misschien is het wel gelijk, hè. Dat ze nu alweer een keer straf zijn, dat ze nou weer gelijk zo zijn ook. Ah, ik doe dat niet, er niet mensen gelijk geven. Nog een beetje. Joehoe. Wow, het plakt hun niet meer in. Oei. Ik ga je mama nou alweer maar een sluis bij mij, want het is nu een beetje vettig dit me. Nou, eerst een keer goed roeren. Een keer van de stokkam. Dus wat hebben we geleerd vandaag? Als het eigenlijk allemaal aan het mislukken is, je doet een beetje bicarbonaat bij. Gelijk maar wat er gebeurt, hè. Bicarbonaat is de oplossing. Zie je nu gewoon bij een velo, je had eigenlijk niet, bicarbonaat is de oplossing. Sta je nu in een douche en een handdoek, bicarbonaat is de oplossing. Wow. Hey, nu is het echt wel goed, hè. Wat de hel, jongen, wat een brei is dat hier nu? Kijk, gasten. Hey, en zo dat plakt aan mijn naam, nee? Maar mensen toch, wacht. Klopt, het nog een beetje op uit. Ik zou beter een keer uitwringen. Ah, ik kan dat niet uitwringen, het is geen spoelsjaren. Oei, pats. Zalig. Maar vindt dat hoe chic?
Maar pees toch dat een klein beetje te veel lenzenvloeistof bij gedaan ook. Nou goed, kijk ze. Stefan bedankt voor het kijken naar de vlog. En tot de laatste keer. Joe. Ja, eerst mijn handen afdrogen. En vergeet zeker niet te liken en te abonneren.